Het is die 4 maart, de dag dat. Nevens het CBS de Nederlandse economie stadig gewoon uit de dal klimt. En de Omroep, de Louter en het Dagblad gaan een eerste verkiezingsdebat organiseren. En in bient human beatboxer Maask te gast is. Ja, goed jongen, welkom bij Bient. Verlien hier waar de website van Omroep Friesland 17 miljoen keer bezocht. En jonglid Skelte Meismachine wat maar die gegevens die werken. En we zorgen bij de jonge skipsbouwer Lars de Bok. Hij mag niet weten van die computers en internet. Hij werkt het volle leven met zijn handen. Het is wel grappig, ik lees nog een boekje van mijn kleuterschool en daar stond altijd in van Lars is altijd maar de blokken en de auto's ondergang. Dus dat zie ik hier nou wel leuk weer om. Op elk festival dat hij komt, gegarandeerd het dak eraf. In België, Schotland, elke een die de human beatboxer Maask on het workshop kan het oors als steenblauwe en fascineert lustri en sjen. Vrienden en kunde kennen hem als Joost Maaskant. En jong krijgen wij hier een demonstratie van die kunstvorm. En we hebben nog een hoor primeur, want we maaien een stuk uit zijn nijste video's inletten. Ja, welkom Joost. Of is het Maask? Wat is het les? Ja, zeg maar Joost. Ja? Ja hoor. Wat, Maask, ja, ik snap het wel. Maaskant. Maar ja. Waarom? Ja, het is precies dat. Eigenlijk. Ja, ik heb die naam ooit bedacht toen ik 18 was en een rappertje was die op feestjes rapte. En ik deed ook aan theater en dan heb je het woord mask, dus masker. En ik dacht van, ik combineer dat tussen mijn achternaam en het idee masker. En nou ja, zo is het eigenlijk gekomen. Ja. Dus je is de hele tijd naar die instrumenten voor die, want ja. er is daar heel veel leuks van. We hebben al even oefenen. Ja. Eerst ook even chillen onder mensen. Wat was dat dorst als het op zo'n festival stist en waarom dat dak er ook gaat? Ja, dat gaat het dak dus al. Kennelijk doe het zelf ook lekker mooi. Ja, ja. Ik vreeg daar kreeg heel een beetje onnozel van en die beat, waar komt die nou kreeg wel? Maar dat is het geheim dus, hè? Ja, de act bestaat uit dat ik alles met mijn eigen stem maak. Dus ik maak alles met mijn eigen stem. Ik neem een stem voortdurend op met dit systeem wat hier voor mij ligt. Begin maar, dus let eens even wat jij er. Oké. Dat wordt Max. En heeft ik een idee was mooi is? Nee, ik heb dus gewoon geen idee. Improvisatie. Ja, dus het gegeven is dat ik heb hier een toetsenpaneel voor mij liggen en op dat toetsenpaneel zitten 8 loopers. En een looper is een systeem dat eigenlijk uit de gitaarwereld komt. Het is eigenlijk een soort effectenbakje, zoals je ook distortion effectenbakjes hebt en echo's en dat soort dingen. In dit systeem zijn alleen maar loopers. En loopers zijn eigenlijk korte audio-opnames die zichzelf herhalen. Dus ik kan mezelf opnemen en dan hoor ik mezelf weer terug. Dus een voorbeeld is dat je... Nu hoor je dat eigenlijk deze beat, die ik heel kort heb gemaakt, die de hele tijd doorgaat, in principe. Je hoort ook dat ik nu effecten gebruik om die galm te krijgen. Yo. Dus op die manier neem ik mijn stem op en doe ik daar dingen mee. Ja, dit is echt bijzonder, want hij heeft er helemaal niks in de hollen. Nee, maar ik oefen zoveel thuis en ik improviseer zoveel thuis dat ik nu wel even snel iets kan maken. Gewoon wat wij ik wel eens door ze. Dat was het maar niet keel. Is dat iets moeilijks of kun je elke keer in dit? Nou ja, de grap van denk ik alle ambacht is dat je het moet willen kunnen. En op het moment dat je het wil en er echt voor werkt, dan kun je het. Dat is de grap, denk ik. Nou, kies nog eens wat jij liet? Ja, dus je kan ook bijvoorbeeld... Ja, ik maak ook wel eens house beatjes, dus dat je echt zo...
Ja, maar nou snap ik het, want ik dacht eerst, hij maakt gewoon complete hardcore platen, maar dit komt gewoon uit die molen. Ja. Hoe bijzonder is dit nou? Ja, dat klopt. Ja, dan kiest die microfoon weer delen. Oké, Dat is net, prima. maar hoe bijzonder is dat? Ben er nog meer van die, zeg maar, van die soort? Binnen Nederland ken ik niemand die dit doet. Op wereldniveau heb je wel een aantal hele grote mensen zoals Beardy Man of Reggie Watts of DubFX. Dat zijn grote jongens die ook dit doen. En die hebben ook allemaal hun eigen systeem in elkaar gezet en moeten zoeken op internetfora hoe ze dat zo moeten programmeren of in elkaar zetten. Dus iedereen is echt een autonome beatboxer eigenlijk, of een autonome looper. Ja. Dus iedereen, als je dit kun je niet echt kopen in de winkel. Dus ik heb dit zelf moeten samenstellen. En wanneer begon dat? Hoe oud was dat? Dat begon in de zomer van 2011. Ik werkte toen in het theater in België, of ik was eigenlijk daar net mee klaar. En ik had de hele tijd de droom in mijn hoofd om iets te doen met beatboxen en met zingen en een soort one-man band te zijn. En eigenlijk volledige controle te hebben over het maken van muziek. Maar ik wilde, je zou op wijze van spreken ook DJ kunnen worden. Maar ik wilde dan eigenlijk een DJ worden die op elk moment kon beslissen wat er zou veranderen in de muziek. In plaats van dat je gebonden bent aan een plaat die al gemaakt is door een producer. Ja, dus je bent helemaal alleen nog. De gist ook alleen nog op zijn podium staan. Ja. Want er ontsteert wat. Hè? Meesten die zeggen van, dan kist eigenlijk in een paar seconden het hele publiek opzwepen. Ja. Hoe kan dat? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat ik probeer altijd heel erg met het publiek te zijn. Dus eigenlijk het heel erg over dus als ik begin met spelen, probeer ik altijd meteen naar het publiek letterlijk aan te spreken. Ja, want ik zoek nou ook wat dwang in. Ik iets inspreken en dan kunnen we dat. Kist er een beat van Marcy bijvoorbeeld? Ja. Of vertrouwensminent? Nee. Maar ik kan wel iets maken en dan kun je iets zeggen. Oké, ja, dat is misschien wel leuk. Oké, dus bijvoorbeeld. Oké, ik tel af, hè. 4, 3, 2, 1. Dat moet iets harder in de microfoon, hè. Wacht even. 4, 3, harder in de microfoon, dichterop. Beat. Ja, oké. Oh, shit, heerlijk. Maar een one-man band, oerpopulair. De komst krijg je België waar je haast alle weekends. Ja, geef me lekker trouw, jongen. Dat is heerlijk. Hey, en daar is je voor, want we maken dus hebben we de primeur van die clip. Ja. Want dit is dus improvisatie, maar dan maakt het echt een noemen, zeg. Ja. Kun je even aankondigen wat dat is, wat we zien er mooi aan zijn? We gaan kijken naar een fragment van het nummer Bezette Stad. Wat een behoorlijk heftig hip-hop nummer is. Met een tekst die eigenlijk uit een theatervoorstelling komt. Die tekst is geïnspireerd op een dichter, Paul van Ostaaien, een Vlaamse dichter, expressionistische dichter. Ik heb door die tekst gebladerd, allerlei woorden eruit gestolen. Het is een allitererende tekst en het gaat eigenlijk over... het is een soort tekst die gaat over hoe eigenlijk de economie de nieuwe religie is. En hoe consumeren ons nieuwe geloof eigenlijk is. In plaats van God of... Dat mat ik zien. Zullen we zien nog een clip ervan? Laten we kijken hier. Raaf, ratten, raaf, de ribben, de libben, de plakken, de bekken, de prikken, de voor, de klippen, de klabben, de bibben, de boos, de beest, de bangen, rikken, stikken, staan, de likken, de dikken, de fikken, de hikken, de bakken, de klikken, de 4, 3, 2, 1, van de stilte, stilte, dit af gedeelte, op kapotte weggedeelte, en wat schuld, en verbeelden, trappen soldaten, zingen soldaten, iets in die roffelen, doffelen, mogelijk gaten maten. Ja. Nou, voor de mensen die dit aardig vinden, het is op een hele aparte manier komt dat aan zijn thuis, want het wordt net echt op een cd gedrukt of zo. Dat komt via een video-EP, ook. Wat is het? Ja. Want hoe komt het bij de mensen? Kun je het uitlezen? Het idee is als je naar mijn act is echt een live act.
ik vind mijn muziek in principe niet interessant genoeg om er radiosingles van te maken. Als je naar mijn act kijkt, heb je heel erg het visuele ook nodig. Je moet zien hoe ik het maak. Je moet zien hoe ik op het podium sta, hoe ik beweeg, hoe ik energie geef. En ik heb een aantal pogingen gedaan om eigenlijk een soort radioplaat bijvoorbeeld te maken, die geschikt is voor op de radio. Maar dat is dan, ja, dan mis je toch eigenlijk die ambacht. Je moet toch eigenlijk weten dat het met de mond is gemaakt en je moet dat eigenlijk zien. Dus ik dacht van, nou, weet je wat, ik ga een EP maken in de vorm van 4 videoclips. En die videoclips die binnen dus van Takkenwieken, binnen die te zien. De muziekvideo, de eerste die het in première gaat, hier dus app. Ja, toch? Of net? Nee, dat is net goed. Dat is niet ik ben in de war met EP. Maar hij wordt troffen bloggers dan online zit. En daarna volgt ook nog 3 oren muziekvideo's. En die kun je dan wel zien. Hey, bedankt hè? Ja, dankjewel. Okay. Ja, nou deel 12 van uw serie Jonge Mensen oude ambachten. Lars de Bok is 22 jaar en wil als skipsbouwer onder slag. Hij rint zijn laatste stage bij Skipswerf De Hoop in Warkum. En als jonkje mocht Lars al graag ompielen van die bouwblokjes. Dus een kantoorbaan is niet voor hem. Ik ben 22 jaar oud en ik zit op het HMC College in Amsterdam. En dat is het Houten Meubeleringscollege. En daar volg ik de opleiding voor boordsbouw. Ik ben hier nou mooi Staveren 48 ondergang. Dat is een joltsie. Die is van de Stichting Stavers Jol. Onderhand ik het opleidingsschip van de stichting. Het was wel grappig. Ik lees nog een boekje van mijn kleuterschool. En daar stond altijd in van Lars is altijd maar de blokken en de auto's ondergang. Dus dat zie ik hier nou wel leuk weer om. Dat het werk in me houdt en ik ben altijd aan het pielen geweest. Ik ben nu bezig met het dek te vernaaien en dekbalken en de mastbalken. Toen ik jonger was, wilde ik altijd automonteur worden. En die opleiding heb ik hiervoor dan ik al dien. Maar toen dacht ik bij mezelf, ik zit altijd in een rommel van de Noord. Het is al je kapot en het is koud en niks aan. Nee, het is heel lekker warm. Ja, maar hier ben je toch bezig met een natuurlijk product. En dat vind ik toch volle mooier als mijn auto's ondergang. En het is nog wel een hobby, maar hier mijn bootjes, daar ga ik voor. Ja. Ik zit nu in mijn laatste stage, dus dat is nog een week of 8. En na de stage nog 10 weken. En dan ben ik, wat goed is, kleer maar de schallen. Dan heb ik het al hier helly en dan moet ik zien dat ik een plakje vind om te werken. Het lijkt al hier wel een beetje op zijn gat eigenlijk. En een boot is toch een luxe. En dat is toch vaak het eerste wat mensen op bezuinigen. En dan hebben we het geluk dat we hier nog mooi wat werk hebben. Maar het is net overal zo. Nee. Ik denk altijd van, als je ergens vageren wil, dan moet je dat gewoon doen. En dan als je een economie, dat is altijd ups en downs. Dus dan, dat loopt altijd wel weer bij. Hoe is dat Jesse met thuis? Ja, dat is super. De meesten uit Warkum, maar de bootjes die varen hier al tot de sluis. En dat is geweldig. De meesten die kom ik om eens even te zien wat er gebeurt. Maak eens een praatje en dan kan je wat vertellen hoe de geschiedenis is. En dat is hartstikke leuk. Als ik achter een computer zit, dan ben ik na 15 minuten ben ik al helemaal kriebelig. Dus dat zit er gewoon net in. Ik moet gewoon lekker wat om handen hebben en lekker bezig wezen. En dat doet me deugd. Ja, en morgen zorgen we bij het rijdekkersbedrijf Jelle Batema van Sumar. En hier zitten ze te springen om jonge mensen die dit oude ambacht leren willen. Ja, je hebt first wel eens even op de laptop of op de tablet om te surfen op internet.
En op de ene website blijf je langer en klik je vaker als de oren. En heb je nog zelfs een website, dan is dat soort informatie heel interessant. En Google zou Google net wijzen als ze daar wat van betocht hier. Google Analytics. En mijn beste gast op die Schelte Muisma, die kan je van alles over vertellen. En ik onderschoot is mijn collega van de internetredactie, Douwe Boersma. Jongens, welkom. Ja. De laptop is er weer, Schelte. Dus Ja. de budget als dus iets naar skeren uitlezen kan. En zeker handig voor mensen die een website hebben. Ja. Analytics. Wat doet dat programma? Analytics, het is een meetsysteem. Dus wat het doet is, het hoort bij wat je bezoekers op de website doen. En je kan precies zien hoe ze eigenlijk denken, wat ze doen, waar ze klikken. En ja, het slaat een beetje op de cookie-wetgeving, maar eigenlijk liet ik nou de voordelen zien. Wat kun je er nou al in mij? En ja, hoe kun je nou zorgen dat je continu beter wordt? Ja. Nou, en dat kan door middel van Google Analytics. Ja. Kun je eens even zien hoe het er qua layout uitziet? Want Ja, dan, zeker. Ik heb nou de website van Omroep Friesland voor. Ik ga nu naar Google Analytics. Nou, je hebt liek al in het scherm. 200 voor jou, mensen binnen? Ja, op dit moment ben er dus 1200 fjouwe mensen. Ik ben benieuwd hoeveel er daarvan naar je uur aan het zien binnen. Dus, Ja, kun je dat ook zien? dat kunnen we op zich uitzieken, maar dan maak ik even een paar klikken aan. Dus dan een keer klikken en dan ga ik even naar Douwe. Want Douwe, dat is de hele dag. Dan kom ik wel eens op redactie voorbij. En er zit een heel groot scherm. En dan heb je dit soort cijfertjes van. Ja. En dan zou je wel eens zien van, hé, er zit hier in Nieuw-Zeeland te luisteren of te zien of wat dan ook. Ja, uiteindelijk is het gewoon alles zien. En wat voor u is heel interessant is, op wat voor onderwerpen zitten mensen eigenlijk te zien. Dat is een soort top 10, waar het op zien kist, welke onderwerpen ze correct zitten te lezen. Maar vooral de nieuwsberichten die het lezen worden. Daaruit kunnen we al lezen eigenlijk, wat vinden mensen interessant, waar zit ze een soort op. Dus eigenlijk krijg je een soort van vraag en aanbod. Ja. En dan komt het er wel eens op de als die instort van, dat bericht we toch wel, hoe gaan we eens lezen? Van nou, die doen we nog een beetje omheen. Van wat nou echt populair is altijd? Ja, we binnen toch heel cliché wel heel erg van de branden, de ongelukken, de moorden, de vermissingen. De lijst dat hier een hele soort. Die worden toch wel een hele soort lezen. En ja, daaruit kies wel een beetje sturen. En wat doen we ermee dan? Maak je extra berichten daarover? Als bijvoorbeeld iets heel populairs, dan zie je daarin, zou weer een follow-up op de ziekje. Of gewoon even weer omheen geloeken dat onderwerp, wat oorzaak is, dat het maar eens zo'n op leert is. Dan komt het weer primetime. Dan komt het even weer een headline, zouden we het nemen. Ja, want Skelter, wij toch, wat is nou een bedrijf waar een heel soort mensen kunnen taggen in? Nou, wij toch, dat zal Omroep Friesland dan ook wel wijzen. Mhm. Zo'n miljoen bezitters, zeg maar, op per jaar. Ja. Is dat een soort? Nou, het kan meer, maar het Wat is wel een meer? soort natuurlijk. Dus Ja. ik denk dat je daar als Omroep Friesland wel trots op wezen kennen. En wat kiest daar nou uit Helly? Want hoe belangrijk Nou, is ik dat ken voor al Omroep wat Friesland? dingetjes voor. Ik is dus dit jaar verhoord ik continu. Dus ik is op dit moment zijn werden mensen binnen die op dit moment aan het zien binnen. Ja, er is echt Dus, niet verdwaald ergens nog in Ja, Emmen. Oh nee. nee, dat komt omdat ik Oh. erover heen ga. Je kan ik zien op welke rechtszaak Tiel wordt bijvoorbeeld op zo'n Tom de Groot. Dus zak je zien hoe komen mensen nou naar Omroep Friesland daar. En dan kiest dus ik het gedrag achter je van, nou, waar gaat het nou net daar en wat doen ze? Dus je ziet continu dingen verhoren. Als green wordt, dan komen er weer nieuwe mensen bij. Dus de kist eigenlijk heel mooi volg je wat mensen op die internetsite doen. Ja. Nou weten we dus dat dit kan. Maar daar zit je net verneerd, want uiteindelijk zal er wel wat onderhoorn wijzen. Broeken wij het wel goed, ja, genoeg, of wordt het überhaupt wel genoeg broek door mensen op een website? Nou, dat denk ik zo net. Ik denk dat ongeveer 4% van de ondernemers en mensen in Nederland Google Analytics broeken. Waarom? Omdat protte mensen ten eerste net weten dat het bestiert. Dat we eigenlijk mijn suggestie om met jou te bespreken. Gewoon een sjenlitten van hoe werkt het. En ik denk dat het wel van belang is voor ondernemers, maar ik gewoon voor de bezoeker op een website. Dus eigenlijk voor iedereen van, nou, wat kunnen we nou al hier volgen en wat doen we daarmee en hoe werkt het dan? Dus ik wil eigenlijk het ondernemen op internet is aan Friesland sjenlitten. Ja, je zit dus een man die dat echt wel had. Alle dagen zit hij voor het scherm van, nou, waar komen ze nou bij? Kies een tip, Jan, onthouden. Maar indirect ook onder oren mensen die het ook een internet site, hè? Ja, nou indirect. Ik denk dat je ten eerste deze software, dus van Google Analytics, goed installeren moet. Het is overigens gratis. Het doel van Google is wel om zo vol mogelijk informatie bij elkaar te verzamelen. Dus als je dat negatief beschermd willen, dan ken dat ik. Voordeel is wel dat je er een hele protte gegevens uithaalt. Dus dat je echt goed zien kennen van, wat doorgemeesking, et cetera. Maar specifiek Omroep Friesland, hè? Is dat even Nou ja, mijn grootste tip, en die is heel simpel. Ik zoek Nederlandse content plaatsen. Nou? Het is al die Friese informatie.
Ja, het is een discussie. Ik ben bedrijf. Ik ben onderzoeken om een verslijnd tweetalige website. Omdat we bijvoorbeeld via Google heel moeilijk voelen worden. Meestal zie je net op een bron layout, maar op Brand Leeuwarden. Nee, en dan dus dat dakje erop, dat doet het net. nee, dan kom je toch dan kom je net bij ons te lonen. Maar wat voor ons wel heel interessant is om te weten, hoe komen ze inderdaad wel bij ons te lonen? Dus precies ziektermen, wets op ziekje, Omroep Friesland, maar ook bijvoorbeeld de Kate wordt bijvoorbeeld online heel goed bezien. De serie die het op Sneun te zien is? Ja, die wordt online. Die zit eigenlijk constant in de top 10. Er zitten constant mensen in het zien. Dus dat is heel interessant om te weten. Hoeveel bezoekers komen er eigenlijk via Facebook, via sociale media? En dat is juist wel een hele grote, een groeiende groep via Facebook. Als het nou dus in het Nederlands was, hoe zo'n die Santje miljoen, zo'n dat 430 miljoen werk in? Ja, ik denk zelfs nog wel meer, moet ik eerlijk zeggen. Het is precies wat Douwe zei. Het meeste zie je in het Nederlands. Hè? Men ziet net Bron Leeuwarden, maar Brand Leeuwarden. Ja, en op dit moment scoor je hem daar in Google helemaal niet op. En als dan sjost in de statistieken dat ongeveer 80% van het verkeer via Google komt, ja, dan gaat er wat mis. Dus dat is een groot potentiegeheel. Okay. Nou ja, goed, mat je eigenlijk wat mee doen. Ja. Oké, en voorbeeld zou dat mensen kunnen thuis mooie website. Ik begreep ik is een orde die heeft erbij? Ja, dat is een van uw klanten. Een van mijn compagnons, Alex van Ginneken, die is druk bezig met superfood. Ik net de follower vertellen, maar in elk geval superfood is momenteel helemaal populair. Omdat het zo'n is goed om te eten en iedereen is met smoothies aan de gang. Nou, hij had er een webwinkel in en het voordeel is dat wij echt in de gegevens, maar ik in de financiële gegevens even mij zien. Okay. Want Safi ken je geen. Ik ga naar Google Analytics staan, dus dat is eigenlijk het systeem. Ik tik in superfood, dus ik ga op dit moment naar zien. Dat ken ik dus net van. Nee, want het is beveiligd, zoals Circus Shen. Ja. Ik ben inlogd, dus het is krijg als een boekhoudpakket. Het is net voor iedereen toegankelijk. Het is alleen nog maar voor mensen die taststemming hebben. Nou, we kennen dus Shen hoeveel bezoekers binnen nou ouder onder het West. Dan kun je heel makkelijk even een periode wijzigen. Dus ik kan even naar vorig jaar, want oors werd het voor hun een beetje intens, like ik zeg. Nou, 1 april tot 2013 tot 30 april. We kunnen zien dat zij 53 bezoekers hebben. Dus zoveel mensen binnen op visite West. 53.000 bedoel je? Ja, 53.000, sorry. Verder leuke ding om te weten is locatie. Dus waar komen ze dan bij? Welke mensen? Nou, Nederland het meeste. Dan kies dus ik zien. Nou, een protte mensen die dus naar superfood ziekje, kom je dus uit Noord-Holland en Zuid-Holland. Dan zitten er wat de hipsters die goed om lief denken. Absoluut. De Friesen hebben er nog geen last van. Maar goed, het allerbelangrijkste is, wat zet het nou om? Dus wat doet het nou? Nou, dan klik ik hier op e-commerce. Dat is een speciaal onderdeel van Google Analytics. En dan kies precies zien van, dit is mijn patroon van hoe mensen dus keep je op een webwinkel. En ik is dus zien dat in die maand april 46.000 euro omzet heeft maken. Dus dat is een mooi bedrag. Dat binnen in totaal 489 transacties west. En dat is een conversie van 1%. En wij sturen als internetondernemers voornamelijk op die conversie. Dus 1% van de mensen die op die site zitten, hebben wat kocht? Ja, dat is eigenlijk heel weinig. Ja. Hè? Want in een normale winkel binnen het 18 op 100. Dus dan heeft het een conversiepercentage van 18%. Wij maken het waar mij gemiddeld 1%. Dus 1 op 100 die wat kepert. Dus ja, er was wel een protte bezoek binnenhelje om te zetten naar handel. Ja. Nou, verder kist heel mooi zien wat er al je verkocht is. Dus in deze periode zeewier, godziebessen. En er is een mooi overzicht. En wat nog mooier is, de kist dus per kanaal, dus de kist precies zien Google Organic, dat is onbetaald, komt 18.000. En de kist dus echt zien hoe het yield binnenkomt. Okay. En als dat wist, kist weer verbeteren, optimaliseren en meer efficiënt. En dat is dus echt al je vergees voor al die mensen die thuis een Leeds webwinkeltje hebben of een internetsite. Ja. Jongens, tieren dank voor dit mini-college over Google Analytics. Ja, dit webinar volg ons op Twitter en op Facebook voor meer informatie over dit programma. En voor nu nog een hele mooie jong verder.